En dan komen er ook centjes binnen van de Race Fan Club. Ja, dat klopt. We hebben ook even een standje ingericht voor de Race Fan Club. Degenen die zich al hebben opgegeven en betaald, die kunnen alsnog een t-shirtje ophouden. Als dank dat ze lid zijn geworden van de Race Fan Club. Je kunt je nu ook nog opgeven voor deze Race Fan Club. Er liggen daar bij de stand liggen papieren die je kunt invullen. En dat is vanaf €50. Dan kun je een t-shirtje meekrijgen. Is je maat er niet, dan gaan we hem voor je bestellen. Petten vragen wij 7,5 en voor de t-shirtjes en voor de paraplu's 12,5. En nou maar hopen dat het zometeen stortregent buiten en dan moet iedereen een paraplu kopen. Nou, ja, en misschien wel, ja. Misschien nu bij beter regen dan volgende week. Dat bedoel ik. Bij wie kunnen ze wel voor die Race Fan Club? Mandy die staat straks achter de stand, zit nu achterin met het blonde haar. En die zal jou iets woord staan. Staat gewoon naast Gert. Goed, het bestuur van AG heeft nog wat. Ja, ik wil nog even één ding zeggen. We zijn naar Spanje geweest met onze hele groep, of bijna de hele groep. En de vrachtwagen die is door Nico Scheper en Frans Stein naar Spanje gereden. En voor die twee heren wil ik graag een heel groot applaus als bedankje. Het andere, een derde is het bestuur, zeg maar ook belangrijk is de monteurs. Mag ik alle monteurs even naar voren? Het hele technische team, zeg maar. En Eefje Meulenveld mag ook mee. Ik zal geen Albert Meulenveld, tuin. Jullie mogen blijven staan, je mag ook gaan zitten en niet te komen op de Een heel team, 6 en 1 dame. Goed, naam, ja, dat ken je als je elkaar zo lang kent. Bokenorg, laten we daar mee beginnen. Gerrit, je handen zo lekker, maar kom maar even naar voren. Zeg maar, Gerrit, ja, je bent als monteur volgens mij al jaren bij stad. Vanaf 2006, ja, zo. Ik ben jij niet ten huis geweest en nu weer terug. Kijk aan, en bevalt goed. Ja. Ja. Je moet wel mee, maar Gea is er ook. Ja, daarom, die doet de catering, dus altijd goed. Dat is wat te zien, ja. Dat gaat prima. Ja, nee, dat gaat lekker. Goed, je bent mee geweest in Spanje, een beetje schik gehad. Ja, 2 dagen sneeuw, goed voor de teambuilding. En toen heb je een mooie sneeuwpop gemaakt. Ik denk, nou dat is de kerstkaart voor dit jaar. Ja, daar moeten we wat mee doen, denk ik. Met zoiets. Een mooi pentje ook van stad. Het was een prachtige pop. Ja, ik heb hem niet gemaakt, ik was er niet bij. En dan moest je werken, hè, dus ik was niet op pad. Je was even op pad. Moeilijk toen? Moeilijk, ja, het was moeilijk. Om weer terug te komen was moeilijk, ja. Ja, we moesten even wat. Hoezo? Nou, we waren even onderweg. Want we hadden onze tent eraan staan, maar ja, die kon niet zoveel sneeuw aan. Dan moeten ze wat kachels aan. Als je naar Spanje gaat, neem je niet zoveel kachels mee, hè. We hebben wat kachels gekocht. En Klaas en ik even heen. Maar we zijn zo terug. Niet. Ongestoken onderweg. Ja, we konden niet verder. De weg was vol, dus ja. Maar even door de weiland zo in een of andere weg met de huurauto, die komt er nooit weer uit. Dat niet te maken. We beginnen met de langste. Dat is makkelijk, komen een beetje hier, dan die fotografen willen de benen erop mee, maar het merk, schoenen, alles moet erop, volgens mij. Ricardo Brink, 18 jaar, en je zei net al, je hebt er verschrikkelijk veel zin. Ja, dat klopt, ik heb er ook wel zin in. We hebben natuurlijk een super mooie voorjaarstraining gehad. Het is jammer van die 2 dagen sneeuw. Maar voor de rest 2 superdagen gehad, goed gevoel. Het team werkt gewoon geweldig en het voelt gewoon goed aan. Ja, en het tempo zat er gelijk goed in. Dus ja, ik heb er denk ik alle reden voor om er zin in te hebben voor de eerste race. De iets kleinere Jamie van Sikkerleren, maar zeker niet langzamer. Ja, kleiner. Valt toch ook wel mee. Het is wel goed voor het bestuur, toch voor de motorfiets. Ja, dat leek mij ook wel zeker, want dan moet je niet te lang zijn.
Nee, dat is zeker waar. En ja, het voegt goed, laat ik het zo zeggen. In Valencia was dat ook te merken, dus we hebben er zin in. Ja, Jamie, jij bent ook al vroeg op de motorfiets gestapt. Ja, klopt. Met mijn vierde begon ik al met wedstrijden, maar in de motocross. We zijn pas eigenlijk vrij laat de weg ingedoken. Ja, de Elfde Motocross tot 2010. Daarna zijn we overgestapt op Supermoto. Hebben we EK's en WK-wedstrijden ingereden. En sinds vorig jaar heb ik voor het eerst in de SPK was dat ESC-kampioenschap meegereden. Volledig seizoen. En dit jaar mijn eerste Supersport 600 kampioenschap. Ja, waarom van de cross overgestapt op het racen? Ging de cross jou te langzaam? Nou, dat was niet echt het punt. In 2008 had ik mijn lever gescheurd en in 2010 brak ik mijn rug. En tussendoor nog wat botletsel en andere toestanden. Dus toen zeiden mijn ouders ook van, dus voldoende zo. Dus ja, toen zijn we overgestapt op Supermoto. Door Marcel de Bruin die zegt, ik wil zo'n motorfiets hebben. Nou, dat ging bij de Nederlandse kampioenschappen, wonnen we alle wedstrijden al meteen. En ja, zo zijn we eigenlijk doorgegroeid. En op een gegeven moment bij de WK's dacht ik van, ik wil gewoon iets anders doen. Ik wil meer snelheidsgevoel hebben. En ja, toen zijn we naar de wegrace gegaan.